De plannen voor meer kerncentrales in Zeeland schrikken onze Vlaamse buren af. Dat is voor ons te dichtbij. Ja, dat is juist aan de grens. Het is veel dichter om naar Borselen te rijden dan bijvoorbeeld naar Gent te rijden. Dus dat is niet echt geruststellend. Nee. En verder in deze uitzending. Meer dan 50 banen weg bij HZ. En blijven al die Duitsers en Belgen komen? Goedenavond. De Vlamingen maken zich zorgen over de plannen voor nieuwe kerncentrales in Zeeland. 4 Belgische gemeenten hebben daarom een brief geschreven aan de Nederlandse regering. Nederland communiceert slecht, vinden ze. En er zijn meer klachten. Onze voornaamste kritiek gaat natuurlijk eerst en vooral over de locatie waar eventueel een bijkomende kerncentrale of kerncentrales zouden voorzien worden. Ik heb het gevoel dat er vooral geen communicatie is. Ik ben ook een nieuwe burgemeester sinds december vorig jaar en ik heb nog geen enkel signaal gekregen van kijk, dit zijn nu de plannen. 4 Belgische grensgemeenten zijn niet blij met de Nederlandse overheid. Ze zijn het niet eens met de plannen om 2 kerncentrales te bouwen in de buurt van de Belgische grens. Het is in Borselen dat het zou zijn gepland, eventueel ook in Terneuzen. Dat is dicht bij de landgrens. Dat gaat blijkbaar over een gebied die een decennia geleden al is ingepolderd. Die vecht met het zeeniveau, een stijgend zeeniveau. Dus heel geruststellend is dat toch niet. De Nederlandse regering wil de nieuwe kerncentrales in de buurt van Borselen bouwen. Dat is hemelsbreed ongeveer 17 kilometer van de Belgische grens. Een redelijke afstand zou je denken. Maar de Belgische gemeenten zien dat anders. Dat is voor ons te dichtbij. Ja, dat is juist aan de grens. Het is veel dichter om naar Borselen te rijden dan bijvoorbeeld naar Gent te rijden. De afstand is op zich zeer beperkt, dus dat is niet echt geruststellend. Nee. Er zijn 4 Vlaamse gemeenten die een brief hebben gestuurd over de Nederlandse plannen. Het gaat om de gemeenten Maldegem, Kaprijke, Assenede en Zelzaten. Die liggen allemaal dicht tegen de Nederlandse grens. Het zijn relatief kleine gemeenten. De grote broer Gent ligt ernaast. Die gemeente wil op de hoogte gehouden worden. En dat is niet onlogisch. Gent is voor bijna de helft aandeelhouder van Noord Seaport. En de meeste grond in het sloeggebied bij Borselen is van Noord Seaport. Dus Gent zou indirect kunnen profiteren van de kerncentrales. De vraag is waar die 4 Belgische grensgemeenten nou precies bang voor zijn. Want van de eventuele overlast van de bouw van kerncentrales ga je hier niet zo heel veel merken, zou je denken. Nee, in België leven er hele andere onderwerpen. Wat is de milieu-impact van een kerncentrale op onze regio? Bijvoorbeeld, er zal warm koelwater geloosd worden in de Westerschelde. Welke impact zal dat hebben voor onze wateringen? Dat afval dient ook transport te ondergaan. Mogelijk dat dat transport over onze gemeentegrenzen gaat. En daar wensen we er toch ook wel wat nadere toelichting over te verkrijgen, hoe dat allemaal in zijn werk gaat. Op dit moment is Terneuzen ook nog een locatie die wordt onderzocht voor nieuwe kerncentrales. Aan dat scenario willen ze in Vlaanderen helemaal niet denken. Paulinapolder, de mosselbanken die in aanmerking zouden komen. Ja, daar komt het echt heel dichtbij. Maar ook van de overheid, de lokale overheid in Terneuzen, hebben wij nog geen signaal gekregen. Wij zitten wel samen begin juni. Dus de 2 colleges zullen elkaar leren kennen, maar ook de dossiers op tafel komen. En wat mij betreft zal dit het eerste dossier zijn dat wordt besproken. Het komt inderdaad dichterbij bij Terneuzen, dus dan hebben we natuurlijk nog meer en extra bezwaren mochten de kerncentrales komen in Terneuzen in plaats van Borselen. Dus dezelfde bezwaren blijven dan ook pertinent aanwezig, integendeel ze versterken zelfs nog. En nu hoor ik u denken, de kerncentrale van Doel staat toch ook aan de grens? Dat erkennen de Vlaamse gemeenten ook, maar ze benadrukken dat het nu vooral gaat om het gebrek aan communicatie. Ook de HZ, University of Applied Sciences, ontkomt niet aan bezuinigingen. Vandaag werd bekendgemaakt dat de komende jaren meer dan 50 banen worden geschrapt. Dat heeft dus alles te maken met de kabinetsplannen waarin minder geld naar het hoger onderwijs gaat. De HZ wil alle 33 opleidingen behouden. Concreet moet de HZ de komende 4 jaar 7 miljoen euro besparen. Personeel van de school wordt volgens het bestuur niet ontslagen. Een deel van het personeel is tegen die tijd met pensioen of heeft zelf een andere baan gevonden. Mensen maken zich wel zorgen. Ik denk sowieso over de wereld, over die bezuinigingen op hoger onderwijs, wat natuurlijk geen goed nieuws is op zich. Maar mensen zien, we hebben een plan, we zijn er op tijd bij, we communiceren transparant over wat de uitdagingen zijn. En dat is wat je vooral terugkrijgt.
Na 2029 moet de school het structureel met 7 miljoen euro per jaar minder doen. Dat is alweer een uitdaging die de HZ op haar bordje krijgt. Den Haag is aan het bezuinigen op het hoger onderwijs. Er komen steeds minder studenten naar het hbo in heel Nederland. We weten hoe weinig jongeren in Zeeland geboren zijn de afgelopen jaren. En we hebben die onzekerheid over de internationale studenten. Dus het is wel echt een steile muur waar we tegenaan kijken. Eerder maakte het kabinet bekend een wet in te voeren die het aantal buitenlandse studenten moet beperken. De school merkt daardoor ook nog eens een terugloop in het aantal aanmeldingen. Om alle uitdagingen het hoofd te bieden is er een werkgroep gestart die nadenkt over de rest van de bezuinigingen. Maart was kurkdroog. In april viel heel weinig regen en in mei viel tot nu toe eigenlijk niets. Nooit eerder was het zo droog in de provincie. Ik denk als het nog 2-3 weken van dit weer blijft, dan hebben we al steeds op meer plekken in onze provincie een probleem. Dan heb je veeninklinking als je dus droog komt te liggen en dan ontstaat er onomkeerbare schade. En daarnaast mogen boeren dan geen slootwater meer gebruiken om hun akkers te besproeien. Dus neemt het waterschap maatregelen. We zijn echt heel vroeg begonnen met bufferen, maar het is ook heel ingewikkeld voor een waterschap. Want vorig jaar hadden we in april de natste april ooit en nu hebben we de droogste april ooit gehad. We zouden eventueel vanuit zuiveringen, het gezuiverd rioolwater, kunnen gebruiken om dat ook de sloten in te laten lopen, zodat we dus veeninklinking tegengaan. Dat kun je dan niet gebruiken om te beregenen, maar we kunnen wel zorgen met dat water dat we het gebied op peil houden. De verwachting is nu dat het nog zeker een week droog blijft. Daarna neemt de kans op regen toe. Zo'n 70 asielzoekers deden in Vlissingen mee met het Zeeuws kampioenschap voetbal van het COA. Het is een leuke sfeer. Mensen die lopen te dansen, lopen te zingen. Dus het is heel gezellig en op het veld wordt er natuurlijk gestreden. Deze dag geldt ook als voorbereiding op het Nederlands kampioenschap, waar het Zeeuwse team al 2 keer eerder de winst binnenhaalde. Aan de hand van deze voetbaltoernooi selecteren we een team. En dan trainen we ook met dat team, misschien 3, 4, 5 keer per week. En dan op een gegeven moment heb je echt een teamspirit en dan kan je die titel naar binnen halen. Dit soort dagen zijn belangrijk om te organiseren, zegt Ben Selam, naar aanleiding van asielminister Marjolein Faber, die de activiteiten van de asielopvang ter discussie stelt. Ik zie jongens die ik misschien gisteren heb gesproken en heel sip waren. Maar vandaag zie ik ze lachen en ze zijn super blij en ze hebben afleiding en noem het maar op. De activiteiten die we vorig jaar hebben gehad, daar praten ze vandaag nog over. Dus het is super belangrijk. Het Nederlands kampioenschap is in juli in het stadion van Heracles in Almelo. Dat Zeeland elk jaar volstroomt met toeristen, voornamelijk Belgen en Duitsers, dat zijn we inmiddels wel gewend. Maar hoe is dat in 2040? Verandert dat? En hoe dan? Dat is onderzocht. Minder toeristen uit Duitsland, maar juist uit Zuid-Europa. Digitaal inchecken of toch gewoon fysiek geholpen worden bij de receptie. Naar een vakantiepark of in een tentje? Wat willen toeristen in 2040? Daar is kenniscentrum Kusttoerisme ingedoken en zij zien meerdere veranderingen in de toekomst. Nou, wat we zien is dat de oudere generatie vaak een wat zekerheidszoeker is. Die vaak voor vakantie kiest op eigenlijk een beetje een formule. We kiezen vaak voor een keten, van een hotel, van een vakantiepark, omdat ze dan weten wat ze krijgen. En wat je ziet is dat jongere generaties toch vaak wat meer de uniciteit opzoeken. Niet per se voor de ketens kiezen, maar eigenlijk echt wel zoeken naar een speciale plek die echt bij hen past. En dat zal een wat andere benadering vragen. En is dat aanbod hier in Zeeland of moet daar naartoe gewerkt worden de komende 20 jaar? Ik denk dat we en hebben. Op dit moment hebben we natuurlijk en heel veel aanbod voor die gasten als het gaat over ketenparken. Maar we hebben ook heel veel mooie bedrijven die inderdaad wel uniek zijn. Allemaal hun eigen verhaal en product hebben. Dus het is en. Maar ik kan me wel voorstellen dat je wat extra in wil gaan verschuiven in de komende jaren. Dat je nog beter wil inspelen op die gast van de toekomst. En de gast van de toekomst wil niet alleen meer comfort. Ook duurzaamheid staat hoog in het vaandel. En hier in Zoutelanden zijn ze daar al druk mee bezig. We hebben ons volledige bedrijf nu op stroom. Dus we zijn helemaal geëlektrificeerd. In de chalets, dus bijvoorbeeld hierachter, daar is het heel duidelijk dat alles op stroom draait. We hebben panelen op het dak van de chalets. We hebben ongeveer 1000 zonnepanelen op het hele park liggen.
Dus dat is heel duidelijk zichtbaar. Maar zeker, gasten vinden dat ook steeds belangrijker en kijken echt wel naar wat een accommodatie, een hotel of een camping doet om duurzaam te ondernemen. Dus ja, dat is eigenlijk een must tegenwoordig. Naast duurzaamheid ziet de camping in Zoutelanden dat de toerist op een andere manier zijn vrije tijd invult. En daar passen zij zich nu ook al op aan. Ja, wij merken vooral dat de gasten die nu komen, die komen korter. Die zijn actiever, ze zijn meer onderweg, ze zijn meer dingen aan het doen. Het strand is ook voor andere activiteiten in beeld, dus niet alleen maar op het strand liggen. Wij zijn in de winter ook open en dan zie je gewoon dat de mensen heel graag op het strand wandelen. Genieten van de omgeving. Aanpassen dus aan de toekomst. Maar er zijn ook dingen die niet snel zullen veranderen. Want net als nu zal ook in 2040 het allergrootste deel van de buitenlandse toeristen gewoon komen uit België en Duitsland. De dag begon met flinke zonnige perioden. 's Middags werd de zon wat fletser en kwamen er sluierwolken. Het werd een graad of 20. Morgen vrij zonnig, de temperatuur ligt iets lager en er staat een stevige noordoostenwind. Tot slot, Hemelvaartsdag komt er eind van de maand aan. Dus dan weet je wat je te doen staat. Stemmen voor de Zeeuwse Top 40. Dat kan vanaf vandaag tot en met 23 mei. En als je stemt kun je een luchtballonvaart winnen. Stemmen doe je via de site of de app. En daar vind je ook een mashup, een mix van 17 nummers uit Zeeland, in een kleine 4 minuten gepropt. Heel leuk om te horen. En dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.